tetten en stoofvlees. Achteruit met je vooruit. Achteruit met je vooruit. Een versregel met ballen, hè. Ik denk dat elke dichter zoiets wel uit zijn pen zou willen laten vloeien. We bakken ze bruin en gaan schever dan schuin. Dit is het leven zelf. Zusters en broeders van andere moeders, deze zijn de discobare moederbroeders. Wij zitten hier midden in de natuur. Dat is iets dat wij vaak doen. Ja, regelmatig doen. Zeker op belangrijke momenten zoals nu, naar aanloop van ons 15-jarig jubileum. Het is belangrijk dat wij even om het perfectioneren van het volrijm, waar we al 15 jaar mee bezig zijn eigenlijk, om dat toch op punt te stellen, heb je ook die leegte nodig. Hè? Dus, even back to basics komen, bos, naakt wandelen. Laat die voeten elkaar ontmoeten. Het heeft iets heel poëtisch, want wat kan er allemaal gebeuren als mijn voeten jouw voeten ontmoeten? Dat gaat over spanning, hè? Dat gaat over een intensiteit. Dat vind ik heel mooi. Heel mooi. Het is als het ware de viering van het leven. Deze is Disco Bare Moeder op 45 toren speed. En een schele dropt hier een beat. Dat is zuur. Ons plotjes draaien beter dan een servostuur. Toen ik voor het eerst die poëzie van Disco Bare Moeder las, dan ging er een gevoel door mij heen, heel moeilijk te omschrijven. Een idee, een gevoel van waarom zou ik nog verder schrijven? Hieraan zal ik nooit kunnen tippen. Ik ben dan ook gestopt met schrijven en ik spendeer mijn dagen nu met het promoten van deze grandioze poëzie van de gasten van de discobar. Ook hier houdt Olle vast aan de takken van de bomen, want dan gaat het hier nog stomen. Param, param, param. Ook een prachtig vol rijm, bomen stomen. Ik zie ook een verwijzing naar Mieke, houdt u vast. Er is ook een link, denk ik, naar hout, olle, vrouw, holle. Allee, die hele literaire geschiedenis die schemert daarin door. Het petje af. Mensen die willen toveren met woorden, leggen de lat in het begin niet te hoog en denkt niet van amai. Ik ga hier ineens iets uit mijn mouw schudden, hè? Hou het simpel. Iedereen heeft wel eens een selder liggen voor een soepje te maken en heeft misschien ook wel een kelder. Selder, kelder. Haalt die selder uit uw kelder. Veel sterker dan als er zou staan, haalt uw karot uit uw grot. Dus nu zijn we 15 jaar bezig en het lukt ons om bepaalde dingen, onze gevoelens te uiten in twee zinnen. Dus zover zijn we al. Ik zou het liefst groeien naar één woord. Of misschien wel één letter. Één letter, hè. Oh!